In Eerlahuizen wordt op dit stuit gebouwd door een nieuw onderkom van de stichting Sailwise. Op een speciale veiling waar het joert op het bouwplak geld inzamelen voor de inventaris van het nieuwe onderkom. De stichting Sailwise bestaat al 40 jaar en biedt mensen met een beheining de kans om te zeilen. Een van de mensen die er gebruik van maken is de 25-jarige Robin Boltjes uit Greenslaan. De kick, de spanning en je speelt met het weer. Nou, de wind richting. Ja, elke dag is wel wat anders. De bouw van een speciaal nieuw onderkom moet ervoor zorgen dat Sailwise meer mensen dezelfde kans janken als Robin. Het Sailwise biedt als extra dat we een state of the art of een heel modern pakhuis hebben. Met een goede groepsaccommodatie. Maar het mooie is dat we ook zorgappartementen erbij krijgen. Zodat mensen in een kleiner verband, want er is ook vraag naar, in een kleiner verband van familie en vrienden op vakantie kunnen gaan hier. Er komt ook klein vaarmateriaal te liggen. Zodat je ook in een kleiner verband met je familie en je vrienden van de watersport kan genieten. Maar de veiling hoopt de organisatie €15.000 op te helpen. Daarmee kan het nieuwe onderkom helemaal aanmaken worden. En als het klaar is, wil ik Robin de worden sliepen. Als het te klein is, zou ik wel even kijken hoe het gaat is. En misschien kom ik hier wel een weekje met de familie.